Welcome. This is the energy vibration reading voor lezing voor de derde week van juli voor de tweeling. In deze week hebben wij de energie van vuur en de zodiac energie van water. Oké. Sommige van jullie krijgen connection met de energie van die emotionen. Omdat het is de zodiac energie voor de week. Dus we gaan even bekijken je week. Bedankt voor de steun. Deel deze video's alsjeblieft. Thumbs up. En laat even een comment daarachter. Overall, the energy from the week is a karmatic lesson has been now learned. Okay, so a karmatic lesson is now learned. The raad van fortune is in het omgekeerde positie and it is the energy of a fire week. Okay, dus wat dit betekent voor jullie is dat whatever de situatie is in deze week, dat wordt beëindigd. Het is een karmatic situatie. Oké, het is gewoon een karmatic situatie. Als we bekijken maandag, het is een aarde element. Dinsdag heb je een positieve dag. Dinsdag en woensdag is een positieve dag voor juli. Donderdag, de crowning van de week, heb je de as van cups. En ik vind this energy zeer positief, omdat dat is nieuwe liefde. Iemand krijgt de aanuitgeraakt om vrede. Iemand wil nou vrede in zijn leven brengen. Vrijdag is die energy of ook celebration. Goed positive energy komt binnen op vrijdag, omdat het is de energy van de eind van een situatie. Daar is conflict, maar je overkomt deze situatie. De weekend is water, emotion. Het is een emotional weekend voor jullie. Als we bekijken de beginning van de week, is daar een situatie wat mee te maken met het is een karmatic situatie van de verleden. Het is iets dat komt vanuit een vorige leven. En het heeft mee te maken met iemand dat is een ram, een leer of een wetenschap. Okay? Deze persoon staat echt in een karmatic situatie in je leven gebracht. Okay? Dan als we bekijken, je hebt met intellect, je hebt deze situatie echt tot een einde gebracht. Met heel veel conflicts, maar je bent blij dat dit is over. Als we bekijken, dinsdag en woensdag heb je die energie van. En deze 2 dagen voor heel veel van jullie in deze week is een situatie wat je hebt met een vrouw. Dat is een ram, leo of een boodschap. En wanneer ik geef een boodschap over een bepaalde sterrenbeeld, dat is de meest conflicten mensen dat je zal in deze week. Als ik geef geen informatie over dat persoon, dan realiseer je wat het is. Dat het is oké met de rest van de mensen. Maar soms komt de mensen, als het is niet in de zon zijn, het is in de moon and rising sign, dat je hebt mee te maken met de energie van deze persoon. Als ik ga eens even verder en we bekijken, donderdag en de crowning van de week is meestal over liefde. Liefde en vrede. Deze week heb een situatie, want de raad van fortune is hier met de as van cups op donderdag. En dat is vrede, liefde en vrede. Een einde naar een situatie, oké? Als we bekijken de weekend is zeer emotional. De weekend is, sommige van jullie hebben een situatie mee te maken met een kreef. En deze kreefpersoon, of dus, je kunt een uitnodiging krijgen van een kreefpersoon of een schorpionnetje. Okay? Ik ken een kreef of een schorpionnetje.
Maar het is een nieuw uitnodiging dat je gaat even krijgen. Als ik ga eens even verder en we even kijken, we zien een situatie waar er is een nieuwe start voor de mensen die op de relatie beëindigen of de mensen die is op zoek naar een relatie. Daar zijn nieuwe mensen, daar zijn nieuwe opportunities, daar zijn nieuwe kansen met anderen, daar zijn nieuwe mensen die is op je pad. Oké. Sommige van jullie krijgen een bericht over een nieuwe start, een uitnodiging naar jou naartoe, een bericht met een nieuwe start. Dit is zeer positief. Ik ken een situatie waar je hebt mee te maken met een aantreksituatie dat is gebeurd bij jou. Maar nu krijg je een nieuwe start in je leven. Voor de mensen die is op zoek naar liefde, daar komt een nieuwe bericht, een nieuwe tekstmessage of een nieuwe tekstmessage of een nieuwe bericht naar je toe met de uitnodiging voor jullie. Oké, dus dit is zeer, zeer positief. Als we kijken eens even verder, want de weekend is zeer emotional. Is een zeer, zeer emotional weekend, oké? Whatever the situation is, whatever dat gebeurt in deze week is een zeer, zeer positieve situatie. Maar sommige van jullie moeten weten dat daar is heel veel vijandschap. Je krijgt heel veel vijandschap vanwege door dat sommige van jullie zijn terecht. Je staat op voor je recht. En doordat daar komt heel veel conflict en je krijgt ook heel veel vijandschap. Sommige van jullie krijgen een uitnodiging van een vrouw. En deze vrouw is een ram leien over boodschappen, oké? Omdat je heeft best wel een conflict, je hebt iets, een situatie gewonnen en deze vrouw stuur je een nieuw uitnodiging, oké? Maar de energie is dat deze vrouw heeft omdat de energie van de dove is hier. Dus je krijgt een uitnodiging van iemand dat is een Aries, een ram. Wees voorzichtig hier, oké? Wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Omdat deze persoon, deze uitnodiging komt niet van een goede plaats, oké? Als we gaan even bekijken aan de zijkant hier, de overal informatie is dat sommige van jullie krijgen te horen dat een man, dat is een Aries Leo of een weeskindpersoon. Je krijgt wat informatie over hem om te horen over een blokkade dat hij heeft geprobeerd in zijn leven op te zetten. Maar nu het is tot een eind gekomen omdat het was een karmatic lesson dat is now beëindigd. Okay? En dit is best wel zeer positief. De uitkomst van de week en de meest belangrijke dingen wat jullie moeten weten voor deze week, het is de energie van commitment. De energie van commitment. Het is zeer belangrijk om te commit in werkrelatie of in je relatie. En wees eerlijk en oprecht en commit naar jezelf, maar niet naar jezelf, maar naar de anderen. En hou dat vast. Wees eerlijk naar anderen en commit voor een goede reden. Oké? Commit niet doordat, ik doe dus om te laten zien dat ik kan commit. Maar wees zeker dat dit is wat je wil. En commit naar wat je wil in je leven. Oké? En dus ga je zien als je commit naar de positive energy en positive situatie in je leven. Je gaat even zien dat de universe kan je helpen
om nieuwe pad, nieuwe deuren, een nieuwe situatie in je leven te openen. En die gaat je helpen om op een nieuwe pad en een stevige pad in je leven te gaan. Oké? Dus dames en heren, ik ga jullie even wensen een zeer, zeer positieve week. Namaste, tot de volgende keer.